Bij Gietjerk passeerde de visken net een sluis, maar dit apparaat. Dit is een visklift die het visken heen en weer zwemmen liet tussen de natuurgebieden de Bouwepet en de Grutte Wielen. De laatste 90 dagen wien dat er meer dan 21.000. En dat is alle keren te volgen op een livestream. Daar wil het wetenschap het grote publiek bij beloeken. Liek als in Utrecht. Nou, we zijn in contact met de organisatie die dat gemaakt heeft, de Visdeurbel. En één belangrijk leerpunt die we van hun meegekregen hebben, is dat men wil niet alleen onder water mee kunnen kijken, maar het brede publiek wil graag ook iets doen. Ze willen op een knopje drukken om te zeggen, nu moet er de sluis open. Maar deze visklift stiet altijd een iepen. Daarvoor had een online doorbel dus geen doel. Maar mensen kunnen bijgelijks vol soorten spotten en melden, liek als de Amerikaanse rivierkreeft. Dat ze kunnen raden welke vis komt er nu voorbij zwemmen. Welke vis wil ik binnenlaten, welke vis wil ik liever niet binnenlaten. Je ziet op de beelden bijvoorbeeld ook een invasieve rivierkreeft. De Amerikaanse rivierkreeft, daar worden we minder blij van. Dat is ook goed om te laten zien dat dat soort ontwikkelingen ook gaande zijn in ons watersysteem. En dat willen we dichter bij de mensen brengen. Als mensen veel op zo'n knopje drukken, krijgen we wel heel veel melding van er komen toch een gegeven moment soorten langs die wat minder gewenst zijn. Of waarvan men denkt dat het minder gewenst is. Dus het kan ons natuurlijk wel in het informatiesysteem helpen. En dan kunnen we op een gegeven moment ook op andere manieren actie ondernemen. Bijvoorbeeld richting de Amerikaanse rivierkreeft.